Ekran! Ekranen jävlig op, hos wanende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom to het programma Ekran. Dankzij dat u van jou die radio aanhaast. En voor die wat in YouTube zijn, hebben een schöne tijd met ons. We zijn hier bij mijn ouderen in een spazierstoel hier in Sommerfeld, Paraguay. En welkom Monika nog eenmaal to dit programma. Monika is mijn zuster en we hebben ook gehoord waar ze zich bekeerd heeft in een feit programma. En ook waar God Europa heeft de arbeid voor den Herrn te doen. En dan reden we van dat het nächste Mal, wo wir über reden, wat God nog met haar gedaan heeft. En wenn wat ze op eenmaal andere hoor gekregen heeft en zo weer en zo weg. We komen nog zo weit. Dankzij Monika nog eenmaal dat aan te nemen, hier aan te komen. Kannst du mal vertellen, wo wir onze familie, wat voor een traditie hebben we ieder jaar? Jo, we hebben een zeer schöne traditie. En dat hebben de ouderen ons van klein aan, hebben ons dat geschenk gegeven dat we was voeren. We voeren voor 2 meer een 8 was, een stad. En zoals u al eenmaal ziet, dat moet immer water zijn. Stimmt toch, ja? Sí, du musst immer water zijn, een piscine, een river, irgendwo, wo we boden kunnen. Ja, we deden boden en dat is een zeer goede geschenk. En daar hebben we dat schatje geleerd, wat dat meint, als familie top zijn. Nu, al we alle 9 Geschwister befried zijn en met de grootjingen, kunnen we niet genoeg ons bedanken bij de ouderen, wat ons dit geschenk geven, dat we top was voor, top zingen, top beden, top boden, top spelen. Sí. En dat zijn zeer sterke tijd. Amen, amen. So, wo wir het einmal in dieser Zeit, einmal wir nicht ganz so schön, aber wie anders, wie der sagt. Dat weer anders. Was passiert dann? Dat weer de zaak, dat krijg verder de deur, als we deze Ausflug hadden, dan had ik een kleine operatie gehad. En ik zal dat afleren, wat dat wil zeggen, wat het wil wijzen. En dan, dat weet ik dat het hotel niet goed weer. Die baden weer zeer goed. Dat water ook weer fijn. Dat water weer goed. De gemeenschap weer goed en alles. Maar ik kan me bloos herinneren aan deze tijd. Ik ging vroeger, het regende me stoop. En dan dacht ik zo, van de familie, wat een kleine beetje kennen. Maar een beetje van de cesarium me wegnemen, dan wordt dat lichter zijn. Maar ik ging meermaal in de stoof en hij geraad, wens ik wist bloos niet waarom dat zo zwaar was, dat af te leren. En eens wie, me kwam zich zo ver, nou ja, ik weet als ik nog eenmaal zo'n familie vast, wat je had. En dat weer niet zo leeg. En die zag weer dat alles wat raam weer oké. En zo is dat eenmaal im leven. De buitenste zaken, die kunnen ons niet de zaken, die laatste wegnemen. Die wordt wie vragen met tazen. Zie, wat du Angst voor had, oder wat die vergrülen deed, wat würde die dokters vielleicht sagen, oder wat weer de antwoord wat de dokters die laten geven? Ik had zeer angst, want de dokter had me dat gezegd, dat hem dat niet goed zegt. En de antwoord weer ook niet goed. Maar dat weer, zoals de waarheid dan zegt, dat weer kanker, dat weer schreef. En dat weer een harde woord. Ja, ik weet een beetje wen schreef, niet, nou, wens die als zuster, maar ik heb ook mal een vriend begroven. Der schreef en wanneer einer dat woord schreef hield, dan im Hingerkap, dan schalt de dood. Dat is wat dat eerste im Hingerkap te heren jet. Zo, wat ging ze durch die kap en durch die je feilen als du dit heren deed en de dokter die dit zien? Deze angst, ik kan me herinneren
Arnold en ik, dan deze tijd eenmaal ganz alleen waren. En we hadden dit woord en onze chap allebei dat schreef weer. En ik kon me herinneren dat we bloos bij zeer roden, zeer roden. En dan zegt Arnold, ik geloof gar niet dat God met ons vorig is. Ik geloof, hij heeft nog meer voor ons. En mij komt niet ongeveer dat we nu al met alles vorig zijn, maar we hebben nu een school daar te gaan. En ik zei tegen Arnold, ik weet niet, maar mij blijft niet andere gedanken als dat ik afscheid neem. Ik neem afscheid en ik neem van die afscheid, ik neem van de alles. En wie in mijn kop dreigt dat zo, als ons onkel schreef had, dan starft hij. Die wordt niet gezond. En irgendwie komen die niet te zeggen, dat je denken en die wordt gezond worden, sondern veel meer deze angst wordt, die wordt gaan, ja. Du sagst das Rätsel von Arnold, dass du bei dir aber die Hand auch feierst machen mir alles. Wo reagieren jene Familie? Ist es jene schmacken mir alles, jene feiern mir alles? Und Arnold, was passiert? Wo reagieren die? De Miales, die valt dat ook schwer. Aber irgendwie, die wordt meistens een versterk voor alleen roeren die. En de Miales, die reden alle met Arnold. Zo, de Miales, die zeiden immer waren, en die horen irgendwie deze hoopning, Mam, du wirst gezond worden. Er zijn zoveel mensen die voor ons beden. En die werden irgendwie zo, Mam, wie brokken die? En du wirst gezond worden. God wordt die heilen. Aber die horen irgendwie, ik geloof im Stellen, han ze meer geleden, wenn ze dat zeggen ze mij nu, wat verängste ze horen. Aber im Lüdes, wenn sie ab Lüdes dachten, werden sie meistens mehr positiv. En ook ihre Einstellung wie, Mam, wir wollen mit die gehen und wir wollen die halten, aber da, wo wir kennen. En dat ändert ons Leben auch, wenn wir begrenzt ab eins mit Sachen, en de mir alles, die mussten anders leren, antworten, mithalten, en dat wir als wenn dat wat sehr Positives auch in dieser Zeit hat, ja. So, wat wir Arnold zien al in die begeleiden? Arnold zei mij dat van aanvang aan, hij zei, ik wil met die metgaan en zolang als God zegt. We willen deze situatie opdragen en in deze ganze tijd heeft Arnold mij begeleid met alle zaken wat ik moest bij het krankenhuis doen. We hebben zeer veel fouten gehad, zeer vielmals beim Krankenhaus zijn, sehr viel Stunden. En hij zei, hij wil mij begleiten zo zij als dat ging. En dat schijnen we dat Arnold van zijn arbeid her deze ondersteuning kreeg. Die zeiden te hem, du kannst met die vrouw metgaan en we worden je trouw. We worden je ondersteunen. Emotionell oder geistlich en ook finanziell. Zodat we een zeer grote zijn. Okay, lindo. Ik kan die als een persoon, dat je immer, wo man Menschen bessen, die sind je pastoren, eine kerk, en du merkst eten, en du hast jas, Eva, en dat wordt gerand van klok 5 morgens tot klok 11 zo over. Zo kan ik die. Aber wenn du auf einmal im Hospital wirst, in der Fehlmedizin, und wenn es die Tratamente von Kräfe, da wird das nicht weiter essen, nicht bloß so, kannst du wieder so aktiv sein, oder was ändert in dein Leben? Da wie eine grote Änderung. Dat gaat de dokter, en dafür wie ik den dokter sehr dankbar, die wordt schriftdokter, die als die mir einmal in seine
en zijn stoel hoort, dan zei hij zo. We worden nu eingezegd met de tussen die en mij klaarmaken. En du wordt alles afleiden en du wordt aan die leven kämpfen. Wat dat betekent, weet niet, ik had nog niemals niet zo wat gehoord. Dat einer nu moest mal alles loszaaien oder afleiden. En du wordt nu aan die leven kämpfen. Dan zegt hij, du hast een harde kamp fertig. En du wordt alle energie brukken, omdat du den humpel überkämpfst. En dan meint dat een huis voeren en dan in de gemeente opeens zei, oké, ik zie niet meer Sinderschulleiterin. Aber wie sind dat gewand dat u dat immer deed? Nee, aber ik word dat nu niet doen. En zo ging dat. Met eine zacht en met nog een zacht. En dat interessante in deze tijd weer, toen zei ik, wo God gnädig weer, dat de gemeente en de mensen, die vangen aan opeens aan te pakken en die moesten zich wat toetrühren. Dat zij ook deze zaken kunnen zich übernehmen. En voor mij weer dat gar niet zo leicht, zei oké, ik doe dat nu niet. Maar ik zei immer maar, wenn Gott diesen Weg spricht, dan wordt mij ook deze vrede aan dit loten, om zijn wou deze mensen in deze oorlog zich nu laten ontwikkelen. En dat weer interessant is te beobachten, dat de ganze arbeid, die had opeens, er werden zoveel mensen met nen getrokken, en die mensen, dat wordt opeens, er komt zeer veel leven in de ganze arbeid ook nen. En dat we niet, we zijn afhankelijk van die. Nee, we zijn niet afhankelijk van die. En ze kunnen sogar nog ons ondersteunen en ons moed maken in dessen, wo ik niet doen zal, wenn man zei, deze ganze Sache besiegt. Die leven is zo interessant, wat Gott alles gedaan heeft, schwor oder nicht schwor, Gott is immer durch was. Aber leider ist unsere Zeit von der te eng. Wir können nicht wieder reden über wo das gewesen ist. So wie wir hier einmal aufschneiden, aber nächstes Mal jetzt wieder über Monika erleben. Merkt dann war die Radio an oder an YouTube, wo immer du bist. Hörst das zu. Und wir wünschen dir von hier über Gottes Segen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.